de gevolgen van klimaatverandering, zoals stijgende temperaturen, steeds extremer weer, bedreiging van de koraalriffen en natuurlijk ook de energietransitie, omdat heel veel mensen op Bonaire nu al elke dag merken dat elektriciteit heel duur is. Dus we niet alleen van de fossiele energie af moeten, maar energie ook betaalbaarder moeten maken. En we moeten er ook voor zorgen dat Bonaire zo'n mooi eiland blijft met die prachtige natuur, zodat het toerisme, een van de belangrijkste onderdelen van de economie van Bonaire, ook sterk blijft en mensen ook naar het eiland blijven toekomen om dat mooie eiland te bezoeken. En ik ben daarom heel blij dat ik nu vandaag en deze week op werkbezoek kan zijn op Bonaire. Om samen met inwoners, ondernemers, NGO's, natuurorganisaties, maar ook vooral met het openbaar lichaam gesprekken kan voeren over hoe we de komende jaren nog meer kunnen doen om echt goed klimaatbeleid te voeren op Bonaire. En ik ben Ed Nijpels zeer erkentelijk dat hij namens het ministerie van EZK en het openbaar lichaam Bonaire de afgelopen tijd een advies heeft uitgebracht over wat we nog meer kunnen doen om goed klimaatbeleid op Bonaire te voeren en de energietransitie te versnellen. We nemen dat rapport vandaag in ontvangst, hebben al met Ed Nijpels de belangrijkste conclusies en aanbevelingen besproken. En ik ben samen met de gezaghebber en de gedeputeerde ook van plan om heel snel meteen in actie te komen. Door binnenkort al eerste stappen te zetten voor de klimaattafel en ook binnenkort uitgebreid namens het kabinet te reageren op het advies dat we in ontvangst nemen. Zodat we ook laten zien dat we er ook snel concrete opvolging aan geven. Er zijn een paar elementen die daarbij van belang zijn. Allereerst dus Bonaire zo mooi houden als het nu al is. Met een goede aanpak van natuurbescherming, een goede aanpak van watermanagement, een goede aanpak van klimaatadaptatie, zodat het veranderende klimaat zo min mogelijk impact heeft op dit prachtige eiland. Het gaat ook om de energietransitie. We hebben vandaag samen met het bestuurscollege een bezoek gebracht aan de locatie waar het nieuwe zonnepark wordt gerealiseerd, aan de locatie waar straks de nieuwe windmolens komen te staan om in één keer een hele grote stap te maken naar 80% duurzame energie op Bonaire. Niet alleen belangrijk voor de klimaataanpak, maar vooral ook belangrijk om de prijs van elektriciteitsproductie te verlagen, de prijs van de energierekening te verlagen, zodat we op die manier ook energiearmoede op Bonaire nog veel beter met elkaar kunnen bestrijden. En ik kijk er heel erg naar uit om met het nieuwe bestuurscollege de komende jaren samen te werken om te laten zien dat klimaatbeleid voor Bonaire ook in Den Haag echt topprioriteit is. En we samen hier op Bonaire hele mooie stappen kunnen zetten. En dat doen we dus onder andere op basis van het rapport van Ed Nijpels. En we zijn heel erg dankbaar dat hij dit heeft willen doen de afgelopen tijd. Oké, dank u minister Jetten. Palabra também na senhor Ed Nijpels, que é kwartiermaker, meneer me mencionava die mesa de clima de Bonaire. Ele vai dar uma explicação tocante ao rapport, prometo a se entrega desse aqui. Senhor Ed Nijpels. Montardi, voordat ik het rapport aan de minister en aan de waarnemend gezaghebber wil overhandigen, wil ik graag een paar algemene opmerkingen maken. Ik moet beginnen met het geven van complimenten. Dit is waard een compliment aan het bestuur van Bonaire dat zij de moed hebben gehad om zelf te vragen om dit advies. Zij hebben het initiatief genomen, gevraagd aan het Nederlandse kabinet: willen jullie ons vanuit Den Haag helpen met een advies hoe we het klimaatbeleid op ons eiland kunnen realiseren? En daar is moed voor nodig, want je hebt soms ook lastige beslissingen te nemen. En die zitten ook voor een deel in het rapport. En daarvoor past een groot compliment. Ook een compliment aan de minister als vertegenwoordiger van het kabinet, dat hij niet heeft geaarzeld en gelijk ja heeft gezegd en bereid was om Bonaire te helpen met de aanpak van het klimaatprobleem. Nou, daarom sta ik hier als kwartiermaker voor die klimaattafel. Wat ik ga adviseren over de klimaattafel is het volgende. Ik stel voor om met een aantal partijen rond de tafel te gaan zitten. Een klimaattafel onder leiding van een onafhankelijk voorzitter. Ik heb de nadruk op onafhankelijk voorzitter, omdat je als voorzitter van zo'n organisatie, dat heb ik ook meegemaakt in Nederland bij Klimaatproject, moet je soms ook een beetje streng willen zijn en durven te zijn. Dus anderhalf voorzitter. En die gaat opereren op basis van 2 agenda's. 1 over mitigatie. Hoe beperken we de uitstoot van CO2 en andere gassen hier op het eiland. En de andere is hoe maken we het eiland, hoe beschermen we het eiland. Dat heet ook een adaptatie. 2 agenda's, adaptatie en mitigatie, waar die partijen aan die tafel met elkaar over gaan onderhandelen. En dat moet dan uiteindelijk leiden tot een klimaatakkoord, waar de partijen op Aruba en op Bonaire, maar ook in Nederland met elkaar over eens zijn aan die tafel.
Dat zullen onderhandelingen zijn, soms gaan we daar hard aan doen, maar gelukkig, en dat is het positieve element, is het probleem hier, ook op het eiland, is als het gaat om mitigatie, is het een beperkt probleem. De minister zei het al, als de plannen doorgaan, dan is Bonaire in 2025 voor 80% bestaat de elektriciteit die wordt opgewekt uit duurzame elektriciteit. En dat is een prestatie die we in Nederland nog niet hebben. Dus dat is een compliment waard. Wat ook een compliment waard is als het gaat over adaptatie, dat je ziet dat de natuurorganisaties hier ook al heel goed bezig zijn met de adaptatieproblematiek. Dus het is niet een onontgonnen terrein. Er gebeurt al heel veel op basis van particulier initiatief en dat is denk ik alleen maar goed. Er zijn nog 2 randopmerkingen die ik wil maken voordat ik het rapport ga overhandigen aan de beide heren. Eén is dat de sociale problematiek hier op het eiland. Met een lege maag is het buitengewoon lastig om enthousiast te worden over klimaatbeleid. En wat ik dus benadruk ook in mijn advies, dat ook het sociale aspect van die energietransitie, dat die alle aandacht moet gaan krijgen. Zeker als je ziet dat 20% van de bevolking hier leeft onder het bestaansminimum. En het tweede wat ik vaststel is dat alle partijen waar ik mee heb gesproken, en dat zijn er in totaal in Nederland en hier op Bonaire meer dan 80 geweest, die zijn allemaal enthousiast voor het idee van het klimaatakkoord. Iedereen is dus bereid om mee te werken aan het gesprek over zo'n klimaatakkoord en dus een bijdrage te leveren aan het beleid hier op het eiland. De sfeer is wat dat betreft ook gewoon goed. Er is eigenlijk geen enkele reden waarom je nog zou moeten wachten met het instellen van de klimaattafel. Ik heb daarom ook tegen de minister vanmiddag gezegd en tegen de waarnemend gezaghebber, zorg zo snel mogelijk voor een onafhankelijk voorzitter, zodat het proces alvast aan de gang kan gaan. Je hoeft niet alles al te hebben uitgediscussieerd voordat je een slag maakt. En dan ziet ook de bevolking, je ziet ook dat er daadwerkelijk snelle stappen worden gezet op weg naar dat klimaatakkoord voor een eiland waar het leven zo mooi is. En dan zou ik nu graag aan de beide heren het rapport willen overhandigen. Ik heb begrepen dat dat doen we hier volgens mij. Ja. Meneer gezaghebber. Ja. Ik kijk even. Ga jij aan de rechterkant, anders staan wij hier samen. Ik heb van beide opdracht gekregen, dus de vraag is even wie het eerst moet hebben. De geschreven. Nee, de gezaghebber. Dat is, gezaghebber. Ik wens u veel succes met de gezaghebber. Dankjewel. Ik hoop dat u tijdens uw periode als waarnemer, dat u forse stappen ook kunt zetten op dit terrein. Dat ga ik zeker doen, want je weet ook, dit ligt me echt aan het hart. Dus ik ga mijn uiterste best doen samen met de leden van het bestuurscollege om zo snel mogelijk te komen tot een onafhankelijke voorzitter van de klimaattafel. En voor eind juni kunt u van ons een reactie verwachten. Mooi. Meneer de minister, dank u voor de opdracht. Ja, en u ook een exemplaar van het rapport. Ik heb overigens, dames en heren, ik heb ook speciaal nog een titel aan het rapport gegeven, Nooit te laat. Daarmee wil ik benadrukken tegenover de mensen die pessimistisch zijn over hoe gaat het met het klimaatbeleid in de wereld. Hoe gaat het op zo'n eiland, hoe gaat het in Nederland. Dat het nooit te laat is om beleid te gaan voeren. En vandaar ook deze titel, altijd optimistisch zijn. Dank Ed. Ja, graag gedaan. Goed gedaan. Dankjewel, heer Nijpels. Het rapport is overhandigd. En nu gaan we over... sorry, ik spreek Nederlands. Ik ga zo weer over het papiermens. Het woord is aan gedeputeerde Tilman. Deputada Tilman, Teiba Palabra. Dank je. Boa tarde, naturende, bom simang. Hoy nos está trata tópico de manejo de clima. Tá algo como isaco na casa, família na casa, onde sinta pensa tocante de manejo de clima facilmente. Todo dia ainda está pensando mais lieriba compa vai dilante com a família, na mês, compa só roupa, na mês provenir como família. Se é algo também que também dilante tem rapport com se você papia de clima, nós precisamos roupa na primeira instante e na barica também. Se é parte mais essencial, seguro, se você papia também depois tocante de manejo de clima. Agora, manejo de clima é algo que afeta nós todos. Está afeta nós todos em diferente forma. Se você mira cambio em, por exemplo, nós experienciamos ano passado a ser que cai drasticamente durante período que segura afetar estão com a água de ter em casa, a afetar a família na inana.
também se boak é possibilidade depois quando bisa que orcanan lo por bem mais frequente esse também lo por tem efeito seguro para a família na Bonaire. Lo que está preocupante também é a situação que de manejo de clima tá que estão obviamente que tem menos entrada porque estão mais afetados. Então, que por passa, por exemplo, ainda tem caso que portar na DAC não está completamente bom será, caminha não tem buraco de andar de casa, não tem sangue que vai experienciar efeito na é mais ferfelo que outro que se tem moda para pôr de DAC bom de sua cabeça. Então, e efeito de manejo de clima, de cambio de clima, porque tem efeito seguro, riba nós, cada pero seguro também riba está de menos entrada. E para ser importante para nós, como governo, tinha isso aqui como algo como prioridade, e para nós, por para bom manejo riba aspecto aqui. Tá bom também para nós visa que Bonaire sua percentagem, o que nós tem CO2, nós participação nesse mundialmente está chiquito. Pero é importante para nós dar passo aqui para nós ser seguro, porque nós que afetar a família, tem que ter mais prioridade. Pensei também a nossa papel com o ministro, me sumamente dankbar também na ministeriata com ela coisa que tem e a mira aqui como uma prioridade seguro para ajudar nós islas que coisa que viva de nossa comunidade. É parte de manejo de água, tá parte essencial desse aí. Outro aspecto também é parte de produção de corrente. Algo que nos turta mira efeito na dor de subida de preço de petróleo mundialmente, essa aqui está afetada também preço de corrente riba nos islas. O passo na hora que nós também está assim, nós acaba com 10 milhões com a BINI de parte do Ministério para invertir como subsídio para assim nós por gasto na inversão que tem que tomar para produção de corrente, nós que seguir trazer o aspecto que para assim nós por soro também para possivelmente nós vamos dar preço de corrente também para cada família tem comunidade de Bonaire. Então, se esse ponto não para nós, que é ponto de prioridade, nós tomamos reporte aqui também como um momento seguro para sentar na mesa com o Ministério, com o outro também dentro do clima tafel, para assim nós por bem com bom manejo, para nós bom preparar para caminhar com por bem e também para nós só para prioridade da nossa comunidade que é da atender com ela, para prioridade de só para nós ba preço de corrente, para mais tanto possível para esse lugar e também boa preparação por parte de manejo de água, de nossa infraestrutura, algo que tem um plano grande como esse bem, mas junto com ele e pensei também nos investir de ajudança, de expertos de Holanda e esse também é coisa que nós estamos papiando de possibilidade aí para assim nós por atender com a problemática aí também. Então, se nós banda seguro de parte do governo de Bonaire, nós estamos sumamente agradecidos na seguro. At Naples que atender o reporte aqui e também seguro ministro também que nós portamos reporte agora aqui que nós podemos na mesa para nós poder chegar na ponto de prioridade e também seguro ação concreta se me gosta a ver que tem conversação com o ministro nosso papel para nós chegar na ação concreta como para ajudar a família parte de cambio de clima algo que está zona opileu grande para nós temos assim concreto agora aqui e só para a família de verdade mira a ajudança desse local que nós também trazemos para assim nós por de verdade assim parte de boa preparação e também ajuda a família na Bonaire. Danke. Danke, deputado Tilman. Nós vamos passar over meia hora para a parte de pergunta para a prensa. Petição também para ter pergunta na cortico e conciso e também mencionar na quem a pergunta está dirigida. Na quem me pode fazer a primeira pergunta? Zijn er vragen? Aí meta Yubi? Die pergunta está para a deputada Descoberta senhor Neighbors. Em quanto tempo a logra de tra rapport que a entregar na ministeriaten en tot quem toera participa para o rapport Hoe lang heeft het geduurd en wie heeft allemaal deelgenomen om het rapport te maken? Het rapport wordt morgenochtend naar de Kamer gestuurd. En voor degenen die belangstelling hebben, die kunnen het vanavond ook per mail krijgen. Daarin staat, in het rapport staat uitgebreid vermeld met wie ik heb gesproken. Dat zijn meer dan 70 organisaties en nog meer personen. Als het gaat even, als ik het goed heb begrepen, mijn papiamento is nog niet zo goed, maar als u heeft geïnformeerd in uw vraag over de volgorde van de besluitvorming, hoe gaat het nu verder met het rapport, dan is dat eigenlijk tamelijk overzichtelijk. Het rapport is vanaf nu openbaar. Het is aan het kabinet en aan het OLB om met een gezamenlijk standpunt wat bij betreft te komen.
dan moet er een voorzitter komen, liefst al eerder, een onafhankelijke voorzitter. Die kan beginnen aan de samenstelling van de klimaattafel. In mijn rapport geef ik ook en voor mitigatie en voor adaptatie een aantal agendapunten aan die aan die tafel moeten worden besproken. Als die onderhandelingen klaar zijn, die gesprekken waar alle belanghebbenden erbij zitten, ook de Nederlandse departementen, dan is er dus een klimaatakkoord. Dan is iedereen het daar met elkaar over eens en dan kan het worden uitgevoerd. En ja, ik hou van snelheid. En dat moet wel in dit soort functies. Ook in Nederland was ik ook altijd rap voor het klimaatakkoord. Maar soms duren onderhandelingen lang. Maar ik moet erbij zeggen, als je kijkt naar de ernst van de problemen hier op het eiland. Dan is het als het over mitigatie heeft u met die 80% duurzame elektriciteit heeft u een hele grote slag geslagen. U moet nog die 20% aanvullen. En de rest van de economische activiteit en mobiliteit moet die ook duurzaam worden gemaakt. Maar adaptatie is hier het grote punt. Dat is veel ingewikkelder, omdat er nog voor een deel gebrek aan kennis is hoe je adaptatie op zo'n eiland aanpakt, wat je daarvoor nodig hebt. Vandaar ook dat ik in mijn rapport heb verpleit dat het wetenschappelijk onderzoek, dat het nu gecoördineerd gaat plaatsvinden, niet op basis van toevalligheid of van hobbyisme, maar dat wordt gekeken, wat hebben we aan wetenschappelijke kennis nodig om een eiland als Bonaire, om dat te beschermen tegen de risico's van klimaatverandering. Mijn vraag was ook, hoe lang heeft het geduurd voor u om het rapport in elkaar te zetten? Nou, ik ben in november benoemd, dus ik ben ongeveer vanaf december bezig geweest. Dus een maand of 4 heb ik erover gedaan. En de contouren stonden al vrij snel vast, en dat is ook een zegen voor het eiland. De tweede keer dat ik hier ben geweest, heb ik de eerste keer dat ik met een groot aantal partijen gesproken. Die zijn ook allemaal komen opdagen. En die zeiden ook allemaal, wij doen mee. Dus het was gelijk heel overzichtelijk. Wij doen mee, want wij zien dat het voor het economisch voortbestaan van ons eiland is het nodig, maar ook voor het welzijn van de bevolking. Siguiente pregunta. Ga je... Ja, goedemiddag, Dick Draaier, NOS Nederland. Ja, ik hoorde de gedeputeerde zeggen dat de CO2-uitstoot van Bonaire erg gering is in relatie tot het grote probleem wat Bonaire te wachten staat, als we de rapporten moeten geloven. En dat doen we hier, hoor ik ook. Mijn vraag is eigenlijk, hoe gaat Nederland, want dan moet de CO2-reductie dus eigenlijk uit Nederland komen en niet uit Bonaire. Ja, maar misschien mag ik daar iets over zeggen, ook over wat er in het rapport staat. Want het is een begrijpelijke vraag, hè. In Nederland... Dat heb ik nog niet gesteld, hoor. Maar dan ga ik toch antwoord geven op wat u gaat vragen. Want ik denk dat ik even uw vraag in het kader plaatsen. In Nederland hebben wij gezegd dat iedere partij of groeperingen moet een bepaalde hoeveelheid CO2-percentages, reductie CO2 hebben. Die discussie is op het eiland niet noodzakelijk, omdat wat u uitstoot is zo minimaal ten opzichte van de rest en is ook heel moeilijk te kwantificeren. In Nederland is dat veel makkelijker met een hele grote uitstoters. En dat betekent dat je dus hier dat niet moet vastleggen of proberen vast te leggen in percentages, maar je moet het vastleggen in afspraken over acties die je onderneemt bij een bedrijf. En dat is een fundamenteel verschil met Nederland, want hier proberen in beeld te brengen hoeveel een resort uitstoot, dat is buitengewoon kostbaar en dat is eigenlijk bijna onmogelijk en dat is ook niet nodig. Maar u bent het met me eens dat die CO2-reductie vooral in Nederland moet plaatsvinden. Zeker. En dat belangrijk is voor Bonaire. De minister maakt daar dag en nachtwerk van. Ja, dus mijn vraag is dan eigenlijk in het licht van deze persconferentie, welke rol speelt uw rapport en de klimaattafel dan een rol bij die CO2-reductie die in Nederland moet plaatsvinden? Hoe liggen die verbanden? Nou, wat mij betreft, het gaat breed om klimaatrechtvaardigheid. Hè? Dus in Europa, Noord-Amerika, een aantal grote uitstoters in Azië, die hebben de afgelopen decennia die enorme CO2-uitstoot veroorzaakt. Daardoor is die klimaatverandering door menselijk handelen ook zo snel gegaan. Maar de extreme gevolgen van die klimaatverandering zijn allereerst merkbaar in met name kleine eilandstaten. Dus we hebben ook een grote verantwoordelijkheid om juist kleine eilandstaten te helpen zich ook weerbaar te maken tegen de klimaatverandering. En Bonaire is binnen ons koninkrijk een van de plekken die het eerst en ook het hardst geraakt kan worden door klimaatverandering. Dat kan ook directe impact hebben op de economie, want stelt u zich voor dat de prachtige kusten hier of de koraalriffen op een gegeven moment beschadigd raken, ja, dan heeft dat meteen effect op het type toerist dat daar naar dit eiland toe komt. Dus wij dragen gewoon een hele grote verantwoordelijkheid om Bonaire te helpen
zich echt weerbaar te maken tegen die klimaatverandering. Dan doen we in Nederland de vermindering van de CO2-uitstoot. En zorgen dat we Bonaire net zo mooi houden als het nu al is. En op de hele korte termijn, en daar zijn de gedeputeerden en ik het ook over eens, de energietransitie hier versnellen heeft wel echt direct impact op het welzijn van de bevolking. Want de energieprijzen zijn niet alleen op Bonaire, maar ook op de andere eilanden natuurlijk ontzettend hoog. En we hopen dat we met het nieuwe zonnepark, de nieuwe windmolens, de batterijen, ook niet alleen maar de CO2-uitstoot van de elektriciteitsproductie op Bonaire kunnen verlagen, maar vooral ook de energierekening snel kunnen verlagen. Als onderdeel van de brede aanpak tegen armoede op Bonaire. Ja, u noemt al bevolking. Ik heb het woordje bevolking een aantal keren gehoord. Dat brengt me tot de vraag, als ik heb het bericht even gelezen en ook naar het woordje bevolking gezocht. Maar dat vond ik niet. Wat ik wel vond was dat er verschillende overheidsinstanties, belangrijke sectoren en NGO's op het eiland worden samengebracht. Mijn vraag was aan de heer Nijpels, is in hoeverre heeft de bevolking een rol gespeeld in het advies wat u heeft geschreven? En wat is de rol van de bevolking na? Ja. En in de aanloop naar die klimaattafel en de onafhankelijke voorzitter. In de eerste plaats in de aanloop naar dit advies. Bij mijn tweede bezoek heb ik ook gevraagd om 2 bijeenkomsten te organiseren met de bevolking. Dat is ook gebeurd. 2 avonden heb ik op verschillende plaatsen op het eiland heb ik ook met de bevolking, mensen, dat was een open uitnodiging, iedereen kon aan toekomen. Heb ik ook gesproken over wat is klimaatbeleid, wat is het probleem hier in Bonaire en hoe zouden we dat kunnen aanpakken. En vervolgens in het rapport benadruk ik eigenlijk ook bijna op de eerste bladzijde dat klimaatbeleid alleen maar is te voeren in samenspraak met de bevolking. Zeker als daarbij de component van de armoede en de hoge energierekeningen die er op dit moment al bestaan. Dus een klimaatbeleid voeren zonder dat je de bevolking daarbij betrekt is ondenkbaar. Dat is precies wat de minister in Nederland ook doet. Het gesprek aangaan met iedereen en praten met mensen over maatregelen. Hoe gaat het gewoon krijgen in die klimaattafel? Want dat zie ik niet. Nee, maar dat is de taak, dat beschrijf ik ook in mijn verhaal. Het is een taak van die onafhankelijke voorzitter om te zorgen dat die bevolking daarbij wordt betrokken. Om een voorbeeld te geven, in Nederland, tijdens de onderhandelingen over het klimaatakkoord, ben ik door het land getrokken om overal de zegeningen van het beleid, van het komend beleid, om dat toe te lichten. Dus dat zal ook een taak zijn van de onafhankelijke voorzitter, om te zorgen voor dat draagvlak, door het uit te leggen en met mensen in debat te gaan en ook duidelijk te maken hoe het kan helpen, ook voor hun kinderen, om hier een leefbaar eiland achter te laten. Okay, nós temos tempo para net última pergunta, se tem? Sim? Última pergunta? Para mi país, me solo lo que el señor Nijpels dice, mi pregunta a la diputada de hoy, si ya el gobierno de Bonaire tiene en su cabeza quién es la persona ideal para fungir como el presidente de la klimaattafel, para avisa va a entrar más rápido posible, entonces si aporta una persona local que conoce Bonaire, o Bosna no tiene expertise aquí en Bonaire, mas así es de Holanda. Essa é uma pergunta, nós discutimos essa também agora. A ideia está que nós vai vir com uma lista de algum candidato que nós está propondo de parte do governo de Bonaire. Nós compartilhamos também com o Ministério de EZK. Caminho na loa que também se não também está na mesa de nome na aí, para nós propondo presidente conjuntamente para a klimaattafel. A ideia está que a pessoa segura nós voorkeur, nos desejos lo para nos van a vender localmente que expertise para por hacer el trabajo. Assim que agora nós clausurar o turno de pergunta para a prensa. Hele korte vraag nog. Ja. Nu we het toch zijn. Het klimaatakkoord, of de klimaattafel moet leiden tot een klimaatakkoord, als ik het goed heb begrepen. Gaat dat ook wettelijk verankerd worden zoals we in Nederland eigenlijk een klimaatwet kennen, waar Bonaire volgens mij geen onderdeel van is. Ik heb u dat al een keer gevraagd. Maar dat akkoord, hoe gaat dat afdwingbaar worden? Ja, dat is een van de dingen waar we echt goed naar moeten kijken, want we willen dus zo snel mogelijk met een uitgebreide reactie komen. De klimaattafel aan het werk zetten en daarbij ook alle betrokken ministers betrekken. Ik sta hier nu als minister voor Klimaat, maar we hebben ook de minister voor Natuur, de minister voor Landbouw, de minister voor Infrastructuur en Waterstaat nodig en de staatssecretaris van BZK. Dus dat wordt echt belangrijk dat we alle ministeries ook echt committeren aan het vervolg van de klimaattafel en alle concrete acties die we daar gaan afspreken met elkaar. En ik zal zelf
ook met de Tweede Kamer kijken. Want de Tweede Kamer wil ook echt heel graag dat we meer doen op Bonaire. Dat geldt overigens ook voor Ceiba en Statia. Dat in een wet vastleggen duurt wel heel erg lang. Dus wat mij betreft is het echt, wordt het een klimaatakkoord dat niet alleen hier ter plekke aan de bevolking en aan de politiek wordt voorgelegd, maar dat ik het ook dan integraal naar de Tweede Kamer stuur, zodat ik ook met de Tweede Kamer erover kan debatteren. En we ons daar dus ook gezamenlijk in Den Haag gaan committeren aan de opvolging ervan. En we zijn breder ook aan het kijken. Hè. Het Parijsakkoord en de Klimaatwet van Nederland zien niet op Caribisch Nederland en ook niet op de 3 autonome landen. Dat is deels ook om de eilanden te beschermen tegen een hele hoop bureaucratie die dan komt kijken bij de rapportageplicht die erachter komt. Maar we moeten wel een goede manier vinden dat als er een keer een andere minister of een andere gedeputeerde is, dat we dan wel door blijven gaan met de uitvoering van het klimaatakkoord dat we gaan sluiten. Dus daar gaan we in de reactie vast goede afspraken over maken. Ja, dank je. Miguel Maprensa, dank je para vossa presença e para pergunta não assim. E prometo nos clausurar, me passa a palavra para minister Rob Jetten, que dirige última palavra na comunidade de Bonaire. Minister Rob Jetten, het laatste woord aan de bevolking van Bonaire. Ja, helaas niet in het papiaments, maar gelukkig spreek ik een heel klein beetje Spaans en kon ik daardoor ook veel van de vragen en de antwoorden volgen. Maar volgens mij laat deze persconferentie ook wel echt zien dat het bestuur van Bonaire en het ministerie van EZK samen aan de slag willen voor klimaatbeleid op Bonaire. Niet alleen om het prachtige eiland zo goed mogelijk te beschermen tegen de gevolgen van klimaatverandering en steeds extreme weer, maar zeker ook op korte termijn de energietransitie sneller uitvoeren, zodat we voor de lokale bevolking op Bonaire niet alleen maar schone groene energie van eigen bodem kunnen produceren, maar ook echt de energierekening kunnen verlagen. We kijken uit naar de instelling van de onafhankelijk voorzitter en de klimaattafel om samen met iedereen op Bonaire een klimaatakkoord te sluiten, zodat we de komende jaren samen aan de slag kunnen. Dank u wel. Okay. Dank je minister Rob Jetten. En dank je na Uniturco a sintonizarnos awe y te otra oportunidad. Bonaire, fuel your fitness fire with nature's discounts high-quality supplements. Ik heb een heel spannend gevoel van binnenaf. Want dit is, ja, dat is voor niemand interessant. Maar ik wil het toch even duiden. Dit is voor mij letterlijk het laatste wat ik doe. Echt waar? Echt waar. Dus de koffers zijn zo goed als gepakt. En dit is, nou ja, sowieso de laatste opname. Maar dit is ook echt de dag dat ik even stop met werken. Oké, wat is even? Nou, ik heb gezegd dat ik een jaar geen radio ga maken. Ja. En dus ook een jaar geen podcast. Ja. Ja, nou, dat laatste weet ik niet helemaal zeker. Ik heb sowieso veel opgenomen. En misschien kom ik wel even terug. Maar ik ga met Floor op reis. Kijk. Ja. En dan is het fantastisch dat ik jou spreek. Sterker nog, jij komt ook net terug van een reis. Ja, 2,5 week naar India geweest. Oké. En dus nu ben je, weet ik ook door jouw inspiratieboek, weer helemaal fris en hoe zeg je dat? Nou ja, toen ik binnenkwam zei ik het al, ik ben licht grieperig. En, of de jetlag slaat harder toe dan normaal, maar... Nee, ik bedoel in je hoofd. In mijn hoofd hoor ik helemaal fris te zijn en over een paar dagen komt dat ongetwijfeld ook wel weer... Ja, ik heb heel veel aan reizen. Ja. Een tijdelijke verandering van decor. Ik heb meteen nieuwe ideeën. Ja. Dat is wel gebeurd, of weet je dat nog niet? Nee, dat is nu ook al wel gebeurd. Ik was, voordat ik wegging, was ik met een boek bezig waarin ik toch een beetje vastliep. En ik had ook eigenlijk geen zin meer. En dat komt niet vaak voor, dat ik al begonnen ben aan een boek en dat ik op een gegeven moment denk, nou nee. En op reis is de zin weer helemaal teruggekomen. Ik weet ook hoe ik verder moet, dus... En je maakt me gelijk nieuwsgierig, want je hebt altijd een beetje een soort verschillende projecten. Ja. Vorige keer hebben we het gehad over jouw
familiegeschiedenis. Je vader, wat niet je biologische vader bleek, vermoord. Is dat het? Nee. Dat boek is min of meer klaar. Oké, dat is de roman. Eind mei, begin juni uit. Nu was ik eigenlijk weer bezig met iets psychologisch, iets wetenschappelijks. En ik weet op een of andere manier, ik weet nog niet eens precies wat het gaat worden. Wel iets over hele fundamentele wetten in de psychologie. Maar ik was een tijdje enthousiast en toen vervloog dat. En na een week India kwam het hele enthousiasme weer terug. En we hebben een hele actieve vakantie gehad. Ik was ook met mijn zoon en mijn schoondochter. En ik wilde ze van alles laten zien, want ik was al wel een paar keer in India geweest. Dus die eerste 2 weken waren heel druk en vol. Maar toen zijn we geëindigd met 4 dagen strand in Goa. Ja. En toen ben ik gewoon weer gaan schrijven. Want ik kan helemaal niet op het strand zitten en niks doen. Dus toen ging ik gewoon werken. Ja. En toen was ik alweer... Dus ik heb alweer aardig wat geschreven. Maar is de truc ook, want zo gaan wij het aanpakken... dat juist die afleiding in het begin dan dus die drukte... dat wel even goed is voor... we komen er zeker nog op terug. De incubatietijd van iets dat sluimert... Ja, ik ben geneigd om te zeggen... Eerst, het eerste stuk is ook om je hoofd schoon te maken. Ja. Want we weten wel, mensen ervaren steeds iets meer stress. Hè? Als je elke generatie met de vorige generatie vergelijkt, is natuurlijk een gemiddelde. Maar dat is wel zo. En dat heeft te maken met van alles en nog wat. We leggen ons heel veel druk op. Maar ook bijvoorbeeld met de smartphone. We worden continu voorzien van nieuwe prikkels. En een groot deel daarvan zitten we eigenlijk helemaal niet op te wachten. Dus het eerste deel van zo'n reis is vaak een schoonmaakactie. Een poetshulp door je hoofd. Ja. En dan begint het stimuleren in termen van mijn boek en ook het incuberen. Ja. Nee, want ik heb zelf wel gemerkt, en daarom ben ik ook blij dat ik eerst de gekte ga opzoeken van Tokio en zo. Ja. Dat, weet je, voorheen ging ik altijd gewoon, of dat is al wel lang geleden, maar dan ging ik gewoon strand, resort. En dan merkte ik dat ik eigenlijk... Ga je gewoon door. Ja, ga je gewoon door. Ja, heb je niks aan. Terwijl op het moment dat je op safari gaat of weet ik veel wat... en je zit lekker de hele dag door een verrekijker heen te turen... Dan ben je eigenlijk pas aan het afkoppelen. Zeg maar. Dat klopt. Ik heb ooit een boek geschreven dat heet Wie niet reist is gek. Of eigenlijk is het een boekje. Superleuk boek. Het heeft me nog inspiratie gegeven voor mijn reis. Oké, helemaal goed. Ja. En daar bespreek ik ook het onderzoek dat laat zien. En dat is vrij gedetailleerd. Ze laten eigenlijk zien dat... in hoeverre een reis je hoofd schoonmaakt... en ook zorgt voor eventueel nieuwe inspiratie... hangt af van hoe actief je reis is. Dus doe je veel of zit je alleen maar op het strand? Hoe lang en hoe groot de culturele afstand is. Ja. Dus als jij naar, ik wou zeggen België... maar België is eigenlijk best een heel ander land dan Nederland. Ik bedoel ik op een positieve manier overigens. Maar als je naar Duitsland gaat... dan gaat het minder snel dan als je naar Tokio gaat. Dus eigenlijk voor mij een aantal landen die voor mij het beste werken... zijn landen als India, maar ook Japan. Dan is de culturele afstand maximaal. Je krijgt heel veel nieuwe input. En je bent daar ook... per definitie actief, je gaat daar dingen doen. Ja. Je gaat niet, je kunt op het strand zitten, zoals ik de laatste paar dagen dan in Goa. Ja, maar eventjes, ook om lekker door te warmen, want het noorden van India is helemaal niet zo warm in de winter. We hadden ook gewoon zin om weer even op te warmen. Ja, dus, natuurlijk. En is het dan zo dat je ook echt, want jij schrijft, je noemde net de tijd waarin we leven met app en zo. Ik vind het fantastisch wat jij schrijft over e-mail en ergens is WhatsApp ook zo. Laten we eerlijk zijn, e-mail is tegenwoordig toch weinig meer dan een to-do-lijst... waar andere mensen ongevraagd dingen op zetten. Ja. Dat ik echt een wijze goeie vond. Ik dacht, dat is wel zo. Ja, en ik vind het... Ik heb dat overigens niet van mezelf... hoewel ik niet meer precies weet van wie ik dat ooit hoorde. Dat is alweer een paar jaar geleden. Maar het is wel een belangrijk besef... omdat het je ook... omdat het ook ons ertoe aanzet... om eigenlijk weer een klein beetje meer aan onszelf te denken. Ja. We mogen best weer iets... egocentrischer zijn, zoals ik ook schrijf. En als je dat een rotwoord vindt, dan noem je maar gewoon persoonlijk leiderschap. Want er zijn allerlei cursussen, is precies hetzelfde. Ja, je moet wel. Ja. Je moet wel. Als je iedereen beantwoordt en op elk verzoek ingaat... dan zul jij misschien nog meer hebben dan ik. Ja, dan vergeet het maar. Ja. Maar dat lukt dan ook, want dat is voor mij nog wel de challenge. En ik ga dat wel vrij geforceerd doen met letterlijk apps even eraf gooien en zo. Maar zo'n 2,5 week India, dan zit jij niet je e-mail te checken. Nee, ik moet wel zeggen, wat het makkelijk maakt... is dat ik daar met kerst en oud en nieuw zat. En ik ben zelf vrij flexibel, maar mijn vriendin die
Die is wel, in dit geval geldt het ook voor mijn zoon en schoondochter die allebei studeren. Die zijn gebonden aan de gangbare vakanties. Dus nu was het ook heel makkelijk, want tussen kerst en oud en nieuw gebeurt er niks. Maar meestal als ik weg ben, dan of ik check het helemaal niet, of ik doe dat heel spaarzaam. Ja, dat helpt echt wel. En en ik heb, als ik het check, dan zeg ik ook gewoon alleen bij de hele belangrijke dingen geef ik antwoord. En de rest denk ik, het is wel goed. Even nog een duiding. Dit is Ab Dijksterhuis, hoogleraar van het onbewuste. Wat ik een fantastische titel vind. Vorige keer hebben we het gehad over verschillende boeken die jij geschreven hebt, maar ook zeker het slimme onbewuste. En het boek waar je toen al van zei, mijn 10e boek, beste boek ooit geschreven. Dat had ook wel even wat incubatietijd nodig. Want dat ging een beetje verder waar het slimme onbewuste. Vond je dat wel interessant als het gaat over creativiteit. Maar dat kwam niet echt van de grond. Nee, het was best een gedoe. Ik had Slim Onbewuste geschreven in 2005 en 2006. En in 2007 kwam het uit. En toen merkte ik dat ik het hoofdstuk over creativiteit het leukste hoofdstuk vond. En daar wilde ik iets mee. En toen dacht ik eerst, ik ga een boek schrijven over creativiteit en het onbewuste. En toen heb ik ongeveer een half jaar lang van alles en nog wat gelezen. En toen dacht ik, nee. Ook moeilijk om het wetenschappelijk te maken, wat toch natuurlijk jouw achtergrond is. Ja, hoewel ik op dat moment nog dacht, en dat was wel terecht, van als ik het nu doe, dan gaat het te veel lijken op het slim onbewuste. Dat moet niet doen. Okay. Toen heb ik een tweede poging ondernomen. En dat was ook niet echt... dat was niet eens echt een poging. Laat ik zeggen, in 2015, dus pas 8 jaar na het slim onbewuste... toen kreeg ik in één keer het idee... en het was ook op reis in Ecuador, nota bene. Toen besefte ik, we waren in Quito, de hoofdstad... en dat is best merkwaardig. Daar hebben de Spanjaarden, de kolonisten... hebben in de 16e eeuw al 4 enorme kerken neergezet. En daarna gingen ze daar ook gewoon mee door. En die kerken, dat duurde ongeveer 70 jaar per kerk... dan moet je je voorstellen, je gaat met een wankele boot, ga je de hele wereld over en dan kom je ergens aan in een ontoegankelijk oerwoud en dan moet je nog een paar weken lopen voordat je een plek vindt hoger in de bergen waar het klimaat geschikt is om een stad te stichten of een dorp. En dan zeg je, weet je wat wij gaan doen? We gaan eerst eens 4 hele grote kerken bouwen. We doen er 70 jaar over, dus ja, wij zullen het einde zelf niet meer zien, maar reken er nou maar op dat het goed is. En ik vond het eigenlijk zo'n merkwaardig idee. En toen dacht ik wil geen boek schrijven over creativiteit. Ik wil een boek schrijven waar ook motivatie een hele grote rol in speelt. En dat komt bij elkaar in inspiratie. En toen dacht ik, oké, het moet een boek worden over inspiratie. Dus dat was eigenlijk het tweede moment. Toen ben ik weer gaan lezen. Toen kreeg ik toch op een gegeven moment weer moeite mee. Toen stond het me niet helder genoeg voor ogen. 3 jaar geleden ben ik voor de 3e keer begonnen. Toen heb ik echt 1,5 hoofdstuk geschreven. En toen liep ik in één keer muurvast. Toen dacht ik, nee. Geen inspiratie meer. Nee, precies. Nee, dat zei de eerste radio. Ja, terwijl je de inspiratie als je 14 jaar over een boek doet. Ik heb nooit zo lang over een boek gedaan. En vorig jaar september... inmiddels is het september 21. Toen dacht ik, toen stond het me in één keer helder voor ogen. Ook weer net na een reis. Ik was die zomer flink weg geweest. En toen, ondanks corona. En toen dacht ik, nou weet ik het. En toen stond het in 6 maanden op papier. Dus dan valt het dan... Als je het dan eenmaal weet, zo gaat het bij mij altijd. Dan gaat het ook vrij snel. Ja. Maar vond je nog wat ik zeg, en dat komt een paar keer terug, dat er relatief weinig onderzoek naar is. En ik kan me voorstellen, ik weet niet hoe dat zit in jouw scene, maar ja... het is toch wel wetenschap wat jou kenmerkt. En ik zeg niet dat je op glad ijs begeeft, helemaal niet. Maar het is een moeilijk te vatten iets, toch? Nou, ik denk dat dat wel even de reden is dat ik er langer over gedaan heb. Als je kijkt naar het slim onbewuste of Op naar geluk. Dat zijn boeken die bijna volledig rusten op wetenschap. Het is vooral de dingen op de juiste manier met elkaar in verband brengen. De juiste volgorde, zodat je een goed verhaal krijgt. En dit is denk ik 30% wetenschap. Heel veel biografieën. En voor de rest toch ook wel speculatie. En dat is eigenlijk heel leuk om te doen. Maar daardoor doe je er wel langer over. Ja. Maar is er nog kritiek gekomen vanuit jouw wetenschappelijke scene? Nee.